Zanger in het graan. Aanraden van Jonas? Ja. Dat is zijn lievelingsboek. Ik ken het niet. Oeh, dat is een gat in uw cultuur, hè. Topliteratuur. Mark Chapman die had er eentje in zijn binnenzak toen hij John Lennon neerschoot. Dat is een boek voor psychopaten dus. Nee, dat is een boek voor eenzame zielen. Ja, die een auteur van het boek, die G.D. Salinger, die is na de publicatie in een blokhut gaan wonen. Heeft nooit een interview gegeven. En is er ook later in alle rust en vrede gestorven. In de bossen. Romantisch. En dat spreekt u aan? Ja, jongen, enorm. Vind je dat raar? Ik weet niet. Ik vind het nogal donker allemaal. Die muziek ook trouwens. Ja, vind je het niet goed? Ik weet niet, het is zo triestig allemaal. Waarom het is goed, zo liefje, je mocht uitzetten als je die voor je knuffelrok-cd opzet. Zijn jij eigenlijk nog wel gelukkig? Ja. En bij mij? Geef mij eens een eerlijk antwoord. Zit jij nog gelukkig bij mij?